is dat de letters nog boven de ingang staan. Want binnen is het gebouw bijna niet meer te herkennen als schouwburg. Kunstmin is nu een jaar dicht en de verbouwing is op de helft. We zijn het eerste jaar vooral bezig geweest met de fundering. En die is nu eigenlijk zo goed als klaar. De kelder van de kleine zaal die wordt nu nog afgerond. En dan moeten nog de laatste verbindingen met het gebouw gemaakt worden. Ja, we zijn letterlijk wel aan het opbouwen. Het ziet er op zich wel goed uit. Gaan ze daar gaten boren? Kunstmin is een gebouw van architect Siebold van Ravenstein. Het is een rijksmonument. En zo'n renovatie is dan ook zeker niet eenvoudig. Aan de monumentale onderdelen mag je helemaal niets doen. Maar dat lukt natuurlijk niet altijd even goed. Want er zal toch in het begin een nieuwe verlichting moeten enzovoort. Dus je houdt in zoveel mogelijk rekening met de monumentale onderdelen door er niets aan te doen of zo min mogelijk. En alles wat we doen gaat in nauw overleg met monumentenzorg. Misschien wel het belangrijkste onderdeel van de verbouwing is de verhoging van de toneeltoren. Door een hogere toren en bredere zijtonelen kan Kunstmin straks grotere producties aan. Voorheen hadden we een zadeldak, dus dat was een schuin dak. En was het eigenlijk net niet hoog genoeg om de decorstukken van de grotere voorstellingen mooi uit beeld weg te halen. Nou, met deze toneeltoren kan dat wel. Je ziet nu een stalen constructie met een mooie vakwerkverdeling. Straks zal die met glas bekleed worden, mat glas, dus niet doorschijnend. Waardoor die ook zeg maar de omgeving reflecteert, dus de wolken. Dan zal die wat minder nadrukkelijk aanwezig zijn dan het zwarte gevaart wat je nu ziet. De gemeente Dordrecht heeft in totaal 16 miljoen euro uitgetrokken voor deze verbouwing. Over een jaar moet de nieuwe Schouwburg weer open gaan.